Hoppa, hoppa, hoppa. Dat ook. Ja, ik ben Jeffrey Haukes, 31 jaar. En ja, ik ben geboren getogen Leeuwarder, fanatiek Cambuur supporter. Doei Esma. Ik denk dat ik een jaar of 12 was, 12, 13. Mocht ik een keer met mijn oom mee op een staantribune, op een Zuidtribune natuurlijk. Ja, wat je dan meemaakt, dat is gewoon ja, sindsdien verkocht gewoon van aan Cambuur. Ja, ja. Hey, okidoki. Ik ga erheen als mezelf en ik zit met mijn vrienden even lekker een praatje over de wedstrijd en dan trek ik mijn pak aan en dan ga ik mijn ding doen. Een specifieke voorbereiding heb ik niet, dat hoeft ook helemaal niet. Het leuke is eigenlijk dat je de kinderen en eigenlijk ook de grote mensen gewoon vermaakt. Hè. Je ziet, hij komt het veld op Camigo en de mensen worden enthousiast. En die vonk overbrengen op een mensen, dat is gewoon ja, een wereldgevoel, zeg maar. Ja, dat is echt leuk. Het is meer het publiek. De spelers zijn meer zijdelings. Dat is niet... Nee. De mensen op de tribune, die komen de jaren. De spelers zijn zeg maar passanten. Dus, het gaat om de mensen. Cambuur is een volksclub, het gaat om de mensen vermaken. Ja. Ik heb altijd de angst dat ze aan mijn kleren trekken, weet je wel. En als ze aan mijn hoofd gaan zitten, dan val ik om. Dus, en ook dan loop je daar achter die goal langs en dan zijn ze aan het knallen op die goal. Nou, ik hou het goed in de gaten. Ik hoef geen bal tegen mijn hoofd. Dan lig ik om natuurlijk. Ik ben wel een beetje huiverig daarvoor altijd. Ik denk na 13 jaar weer een derby. Die spelers zijn zo gebrand. Ja, dat gaan ze echt niet verliezen. En je mag hem ook niet verliezen hoor. Voor het werk en de mensen om je heen. Ja, Cambuur moet gewoon winnen. Dat staat vast. Maar als je naar Heerenveen gaat, gist er dan mooi? Ik ga wel mee. Maar niet als Camigo. Nee, waarom niet? Nee, dat is een beetje in het hol van de leeuw. Hè. Dus ik ga gewoon als eigen supporter. Dan kan ik iets meer mezelf zijn.